Huisje. We woonden in een klein heet huisje op ontbijtlengte van de zee. Golven kwamen af en aan met witte en soms grijze koppen. Het gras was dor, zanderig en verrassend scherp voor onze blote voeten. Sikkelblad van de oude eucalyptus knisperde droog tegen het blauw van de lucht. Niemand hakte met het bijltje, ook de zon niet. Soms, als ik aan schaduw en aan sigaretten denk, voel ik de warmte schroeien in de palmen van je hand.